Sinds eind de jaren 80 ben ik aan mijn stam beginnen bouwen. De huidige generatie topduiven die ik nu heb, stammen allemaal af van de duiven waar ik 30 jaar mee begonnen ben. Na vele jaren van selectie slaagde ik in 2007 erin een eerste nationale top 10 asduif te kweken met Brezit. Zij won toen de 8e nationale asduiftitel op de grote halve fond en tevens ook de 2e Olympiade voor België in 2011. Brezit werd ook een zeer goede kweekdevin. Afstammelingen van Brezit vliegen de eerste nationale Satrou en de eerste nationale Jarnac. Enkele jaren later kweekte ik Evita in 2013. Die als jaarling de beste duif van België werd over 7 nationale wedstrijden en ook over 6 nationale wedstrijden. Daarna in 2016 ontdekte ik het koppel van de soort van Robbie, Rocco en broer Robbie, die de vader werd van Robin. Zowel Robbie en Rocco waren goede vliegers en zijn nu twee van mijn beste stamduiven. Als ik nu naar de recente topvliegers kijk, zijn die allemaal nauw verwant met de 3 toplijnen die ik eerder vernoemd heb. Dan gaat het over Super Jan, die de eerste nationale asduif allround jonge duiven is en ook de 5e nationale asduif grote halve fond. Albert, die de 3e nationale asduif fond 2021 is bij de jaarlingen. En Robin, die in 2019 de eerste nationale asduif KBDB was op de fond jaarlingen. Ook Gillian, die de 2e Olympiade duif 2020 werd. Dan Robbie, die de 7e asduif fond werd in 2019 KBDB. Greg, die de 6e asduif KBDB werd in 2016 op de fond jaarlingen. De 900 devin, die werd de 3e asduif KBDB grote halve fond in 2017.